Financiële problemen bij ziekenhuis Zorgzaam waren nog groter dan gedacht, blijkt nu uit jaarverslag. Het ziekenhuis verwacht pas volgend jaar weer positieve cijfers. En verder in deze Zeeland nu. Apotheker wacht de stakingen niet af en op het laatste moment nog even naar de winkel. Goedenavond. De Zeeuws-Vlaamse zorgorganisatie Zorgzaam heeft een roerig jaar achter de rug. In maart werd bekend dat er een groot financieel verlies was van 11,5 miljoen euro over het jaar daarvoor. En bij die cijfers hoorde ook een jaarverslag, maar dat werd telkens uitgesteld. Nu is dat jaarverslag er en blijkt dat de problemen eigenlijk nog veel groter waren. Maar we zetten de gebeurtenissen eerst nog even op een rij. In maart van dit jaar komt het nieuws als donderslag bij heldere hemel. Zorgzaam leidt meer dan 11 miljoen euro verlies. Een enorm bedrag. 2 dagen later komt het bestuur met meer uitleg over dat verlies en excuses. Het was dus in ieder geval deels te voorkomen. Intussen maken de patiënten zich grote zorgen. Eind maart stapte de bestuurder, je weet nog, degene die eerder excuses aanbood, die stapt op. Zorgzaam kondigt ook de publicatie van het jaarverslag aan, maar dat loopt ietsje vertraging op. En nog ietsje vertraging, nog ietsje vertraging. Maar nu is dat jaarverslag er dus eindelijk. Maar even terug naar die tijdlijn. In augustus komen de bezuinigingsplannen van Zorgzaam. Er moet 14 miljoen euro bezuinigd worden. Een fors bedrag. En daarbij zegt Zorgzaam dat het niet ten koste mag gaan van de patiënten. En dan kan je misschien afvragen, 14 miljoen euro bezuinigen zonder dat de zorg in geding komt. Kan dat wel? Nou, volgens zorgverzekeraar CZ kan dat. En ook de inspectie zegt vertrouwen te hebben in de plannen van het ziekenhuis. Zorgverslaggever Jannes Goedbloed is aangeschoven. Jannes, ja, iedereen schrok zich helemaal wezenloos. Hè? Met dat tekort van 11,5 miljoen gaat het ziekenhuis failliet. En nu blijkt uit het jaarverslag dat de problemen nog veel groter waren. Nou ja, als je gaat kijken, dan waren naast alle tegenslagen die Zorgzaam dat jaar heeft gehad ook meerdere financiële meevallers. En als je gaat kijken naar de begroting, die was meer dan 5 miljoen euro in de plus. Dus als je dat allemaal meetelt, ja, dan was het verlies eigenlijk bij elkaar 20 miljoen. Bijna 20 miljoen inderdaad. En ja, hoe ontstaat zo'n enorm tekort? Ja, de grootste kostenpost was nog de inhuur van extern personeel. Dat was nodig omdat er vacatures niet ingevuld konden worden. Dus dan had je extern personeel nodig. Maar ook vanwege het relatief hoge verzuim, vooral in de ouderenzorg. En daardoor heeft Zorgzaam in totaal meer dan 4 miljoen euro is Zorgzaam meer kwijt geweest. En dan heb je nog hoge stookkosten, onder meer door de oorlog in Oekraïne, 3 miljoen. Gewijzigde pensioensregelingen, 2,8 miljoen. Het bedrijf achter de waterzuiveringsinstallatie, Pharmafilter, ging failliet. De installatie moest worden afgeschreven, 2 miljoen verlies. En ook wel frappant, Zorgzaam heeft te veel zorg geleverd. Meer dan was afgesproken met bepaalde zorgverzekeraars. Werd niet vergoed, dus nog eens 1,5 miljoen euro verlies. En Zorgzaam zegt zelf ook dat er vooral bij de afdeling ondersteunende diensten simpelweg te veel personeel werkte. Ja, er is toch de afgelopen jaren, denk ik, onvoldoende gekeken naar wat krijgen we aan geld binnen als Zorgzaam zijnde. Wat geven we uit en staat het nog goed in verhouding met elkaar? En die verhouding is denk ik onvoldoende bewaakt. Ja, dat hadden we toch beter moeten doen. Jannes, gaan ze hier uitkomen? Ja, zelf denken ze van wel. Ze hebben in ieder geval allerlei bezuinigingen doorgevoerd. En daar gaan ze ook dit jaar weer mee verder. Het afgelopen jaar hebben ze nog eens 3,6 miljoen euro verlies gedraaid. Maar in 2025, volgend jaar, dan verwachten ze wel weer in de positieve cijfers te kunnen komen. Jannes Goedbloed, dankjewel. Het gaat mogelijk nog langer duren voordat het kabinet een besluit neemt over de plek waar 2 nieuwe kerncentrales worden gebouwd. Het vorige kabinet heeft Borselen aangewezen als voorkeurslocatie. Maar sinds september worden voor de zekerheid ook Terneuzen, de Tweede Maasvlakte en de Eemshaven onderzocht. Door dat extra onderzoek was al duidelijk dat het besluit pas rond de zomer 2025 zou vallen. Maar nu is het zelfs onzeker of het gaat lukken voor het eind van 2025, meldt dagblad NRC. Een 29-jarige man is door de rechtbank van Middelburg tot 6 maanden cel en tbs veroordeeld voor het mishandelen van zijn stiefdochter en zoon. De kinderen moesten urenlang in een kruidenbad met gember en zout zitten om zo boze geesten te verjagen. De man had tijdens de mishandelingen last van psychoses. En de man moet zijn kinderen ruim 3.000 euro schadevergoeding betalen.
Het CAO-overleg voor meer loon voor medewerkers van apotheken zit al maanden muurvast. Toch heeft een apotheker in Vlissingen besloten het loon van zijn personeel te verhogen. Hij wil niet langer wachten en hoopt daarmee vooruit te lopen op een definitief akkoord. Het was geen makkelijke beslissing voor Philippe Noord-Holland-Rekers. Toch besloot de apotheker om het loon van zijn personeel per 1 januari te verhogen. Het goede nieuws vertelde hij gisteren aan de medewerkers. Nou, we hebben besloten tot deze verhoging omdat we toch een blijk van waardering richting ons team willen geven. Zeker ook met de feestdagen in aankomst. En het is duidelijk geworden dat ook de verzekeraars toch een bepaalde beweging maken om ruimte te creëren voor een hoger loon. En dat na maanden waarin gesprekken muurvast zaten. Het leidde tot werkonderbrekingen, gesloten apotheken en stakingen. Zoals hier op het Malieveld in Den Haag. Het draait om loonsverhoging. Vakbonden eisen 6%, terwijl werkgeversorganisaties niet verder willen dan 2%. Een flink verschil. Noord-Holland-Rekers wil door de geste met de loonsverhoging een signaal geven aan de betrokken partijen. En ik hoop eigenlijk dat de partijen die over de CAO gaan, dus dat zijn de vakbonden en de werkgeversorganisaties, dat die weer om de tafel gaan om tot een uiteindelijk definitieve landelijke CAO te kunnen komen. Of dat gebeurt zal waarschijnlijk in januari duidelijk worden. Ook dan staan er weer stakingen op de planning. Maar dus niet bij deze apotheek in Vlissingen. Veel Zeeuwen waren vandaag nog op pad voor de laatste cadeautjes en vooral de laatste boodschappen voor de kerst. Nog niet alles in huis. Ik moet hier nog even bij de Albert Heijn naar binnen. Maar het meeste heb ik in huis. Volgens mij ben ik op 1 dag wel eens 3 keer last minute om boodschappen gegaan die dan toch nog vergeten waren, ja. Kerst kan zorgen voor stress. Cadeautjes kopen, een chefwaardig menu op tafel zetten, je huis decoreren. Maar is al die kerststress nou echt nodig? Decoratie niet, daar ben ik al vroeg mee begonnen. Maar je wil wel graag weten of je alles een beetje op orde hebt. Ofwel heb je dat, dacht ik net nog aan, heb ik dat. Maar ja, je hebt altijd alles. Dat is in huis, ja. Op tijd gedaan, op tijd geregeld. Het is heel geregeld, de kinderen komen, de kleinkinderen komen. We gaan naar een kerstcircus, ze blijven logeren. Dus er moet er veel geregeld worden. Ja, maar dat doen we samen. Want het hoeft ook niet perfect. Daarom is het kerstfeest. Omdat het niet perfect is. Voor de 6e keer zond Omroep Zeeland de Zeeuwse kersttop 30 uit. Welke kerstnummers zijn nou het populairst bij de Zeeuwen? Er was in ieder geval 1 opvallende nieuwe binnenkomer. Opvallend deze editie is dat It All Means Nothing van Danny Vera en Cresip op 4 binnenkomt. Maar op nummer 1, de ultieme kersthit voor de Zeeuwen, is toch deze. Nummer 1. 1. 1. 1. 1. 1. 1. 1. Driving Home for Christmas van Chris Rea is dus de populairste kerstplaat onder Zeeuwen. Zelf je ogen druppelen met behulp van een druppelbril of een ander hulpmiddel, zodat de thuiszorg niet iedere keer langs hoeft te komen om te helpen. Dat is het idee achter de samenwerking van verschillende zorgorganisaties die zulke hulpmiddelen nu zeelandbreed invoeren. Het is een van de manieren om de zorg te ontlasten. Joy Stijvers woont in een zelfstandig appartement in 's-Gravepolder samen met haar tante, waar ze mantelzorger voor is. Toen ze aan haar ogen werd geopereerd, moest de thuiszorg regelmatig langskomen om haar ogen te druppelen. Ik kreeg 4 verschillende oogdruppels en ze hebben mij heel goed geholpen. Dat was 3 maal daags. Wijkverpleegkundige Maaike Schrijver komt bij patiënten zoals Joyce langs om die druppels toe te dienen. Maar ook om te kijken of ze dat zelfstandig kunnen. Want er zijn inmiddels allerlei hulpmiddelen voor. Deze is handig om een flaconnetje in te zetten. Er zijn ook mensen die hebben een oogdruppel in een flesje. Daar is dit hulpmiddel handig voor. De mensen reageren er wisselend op. De ene is heel enthousiast en wil het gelijk proberen. De ander denkt van dat is moeilijk en die vindt het wat spannender. Maar over het algemeen zijn de eerste reacties wel positief. En dat is ook het geval bij Joyce, hoewel het even oefenen was. In het begin, dan ging het er wel naast, maar dan keek ik niet goed door het gaatje. En nu moet ik echt goed door het gaatje heen kijken en dan valt het er goed in. Prima. Nu is ze blij met de zelfstandigheid die het met zich meebrengt. In het begin ben je zo machteloos, dan kon je dat gewoon niet en je wil wel. Maar het gaat niet. Dus nu ben ik wel blij dat ik het wel zelf kan.
Dit soort hulpmiddelen om zelfstandig te kunnen druppelen zijn op zich niet nieuw, maar met dit project worden ze voor het eerst Zeeland breed ingezet. Daarvoor slaan verschillende zorgorganisaties de handen ineen. Van apothekers tot huisartsen tot de ziekenhuizen. Met die hulpmiddelen willen ze inzetten op zelfredzaamheid, want dat is goed voor de mensen zelf, is de gedachte. Maar het levert ook veel op in het kader van efficiëntie. We hebben minder zorgverleners, we hebben meer zorgvraag. En oogdruppelen is eigenlijk echt iets moois wat een vrij simpele handeling is. Wat met hulpmiddelen vrij makkelijk over te nemen is. Dat de patiënt dat zelf kan doen. Die 10 minuten die je kwam voor bijvoorbeeld elke morgen 10 minuutjes een oogdruppel. Nou ja, die kan eraf. En dat spaart 10 minuten per ochtend. Dat klinkt misschien niet veel, maar het is het wel, want in die tijd kan je weer naar iemand anders toe. En hoewel mevrouw Stijvers het sociale aspect van de thuiszorgbezoekjes mist, begrijpt ze hoe belangrijk het is. Een ander heeft misschien eerder hulp nodig. Veel meer hulp eigenlijk. En dan kun je beter daar naartoe gaan. Hè? En zo moet dit project weer een stapje zijn om voor die mensen te kunnen blijven zorgen. Veel druilerige motregen vandaag in Zeeland. De temperatuur schommelde tussen de 7 en de 9 graden. Maar morgen klaart het op, het wordt droog, iets minder guur. En dat geldt ook voor tweede kerstdag, al kan het dan mistig zijn. En meer nieuws uit Zeeland op onze site en op de app. Lees daarover het woord van het jaar in Zeeland. Dat natuurlijk alles te maken heeft met de Zeeuwse actualiteit. Tot zover deze Zeeland Nu. Morgen eerste kerstdag is de start van de Zeeuwse documentaire week. Morgen eerste kerstdag starten we dan met de documentaire Houtgreep over Jaap Kramer, de laatste klompenmaker van Zeeland. Dat dus morgen. Ik wens u nog een hele fijne kerstavond, alvast hele fijne kerstdagen. En dan zie ik u graag morgen weer terug. Tot dan.